set voor een rondje. Ik heb een voorstel om hier in Den Inkoorn, dat is een zijwegje van de Hollandse weg. Ik kom dus hier achter van de Boksense dijk af. En dan het eerste zandwegje rechts, kunnen zo een mooie alternatieve ingang naar de Gilders inlopen. Normaal gesproken gaat iedereen naar de hoofdparkeerplaats van de Gilders aan de Boksense dijk. Maar van deze kant eigenlijk is het, vind ik, net zo mooi. Den Inkoorn is dus eigenlijk een beetje de durgende zandweg die de Gilders in twee helften verdeelt. Rechts mee. Ja, schoon hè. Die kusjes die hier achter staan. Ja, kus, dat is eigenlijk ook weer zo'n spraakverwarrend woordje. Want als je hier een Liemt en omgeving, naar Oorschot toe, het hebt over een kus, dan denken ze zij aan een varken. Ja, en bij ons is het natuurlijk een kalf. Dus dat, die kusjes die geven al aanleiding tot heel wat spraakverwarring hier in de omgeving. Maar goed, hier dat kleinschalig agrarisch landschap, dat is natuurlijk het mooie van de Inkoorn en de omgeving. Hier heeft de ruilverkaveling nog helemaal niks verpest. Ja, de Inkoorn is een beetje ontoegankelijk geworden de laatste jaren met de treinwagens die hier overal dus zijn gereden. Dus daarom is het maar goed dat ze hier een slagboom neergelegd hebben, dat je er hier dus maar een paar honderd meter in kunt. Want je zou hier normaal dus naar Sien-Pijn hebben kunnen rijden, met 4x4. En dan door lekker aan een hertensoep natuurlijk. Maar ja, het is maar goed dat we daar alleen maar te voet aan nog kunnen. Ja, hier kunnen dus heel mooi die kleine kaveltjes allemaal zien, die stripjesverkaveling. En ik heb hier een oud kartje van de Gilders. En we kunnen daar mooi op zien. Je kunt hier dus echt de hele oude kaveltjes die allemaal heel nauw bij elkaar aansluiten. En we kunnen dus hier al de sleu zien die ze aangeleid hebben. Ja, sleu, meervoud van sloot. Je weet hè, wij schijnlaren zijn een beetje simpel, dus we houden de woordjes klein. We zetten er gewoon twee puntjes op, boom wordt beum. En in een sloot wordt twee sleu. In een stoel wordt twee stuw. Fijn, dat soort dingen. In ieder geval, hier hebben we dus die stripjesverkaveling. En dan kunnen we dus heel mooi zien, dat over de helle Gilders genomen, dat ze dus heel veel sleu nodig gaan om de waterbeheersing onder controle te houden. Al dat water wat hier zat, moest op de een of andere manier weg. Ja, dat is niet de M van mooi, maar de M van Merkgraaf, hè? Van onze groot grondbezitter, die hier nog steeds zijn sporen in het landschap achterlaat. Ja, je weet het hè, over zijn grond konden van hier naar Bels lopen, wordt gezegd. Hier zie je dus de versperring houdt hier dus de wagens tegen en tegelijkertijd ook de Galloways. Dat zijn die pikzwarte koeien die hier rondlopen en meehelpen met het grootschalig beheer wat Staatsbosbeheer hier toepast in de Gilders. Dus die grote grazers die kunnen hier wel eens af en toe tegenkomen. En als je een stierke tegenkomt, dan zou ik maar een meter of 25 afstand houden. De naam Gilders, die kun je hier ook mooi zien, alle percelen hier, die zijn gerend
Oftewel, ze zijn wigvormig. Nou, en door is de naam Gilders van afgeleid. Want vroeger stond er dus in de oude kaarten nog niet Gilders, maar er stond er Geerle, oftewel Geerlaar. Gerend perceel, wigvormig dus. En Geerle is verbasterd naar Geelre en dat is weer verbasterd naar Gilders. Als kon je, hè? Moeder en een kalf op 100 meter van ons af. En jij blijft hier, hè? Denk eraan. Hij is mooi in de lijn, niks aan de hand. Maar wij hebben de wind, hebben we nou recht in ons neus. Hij ruikt dus die kalf, moeder en kalf. Maar moeder ruikt ons dus niet. De wind is gunstig. We kunnen dus heel even proberen of dat we iets dichterbij kunnen komen. Maar het zal niet meevallen. We zitten hier aan de rand van de Gilders. En ik weet dat op deze waaien staan ze elke morgen. Alleen je moet een beetje geluk hebben met de windrichting. Ja, mooi plotje hier, hè? Ja, iedereen die in de Gilders ooit is geweest, die weet deze beuk wel te staan. Met alle geliefdes erin gekerfd. Maar vooral die reuzenzwam aan de onderkant. Kijk eens even mee. Kom hier. Kijk, hier hebben we een mooi voorbeeldje van een samenwerkingsverband tussen een boom en een paddenstoel. Waarvan ze allebei profiteren. De boom die profiteert van de schimmels, zijn wortels die werken dus op een gegeven moment samen met deze paddenstoel. Hij leidt er niks van die boom, die is al minstens 150, 200 jaar oud. En die reuzenzwam hier, die wordt alleen maar groter en groter, dus die doet er ook goed van. En ik heb ooit gelezen dat er reuzenzwammen zijn gevonden van 17 kilo. Dus deze jongen heeft ook nog wel wat te goed nog. Kijk, deze paddenstoel. Dat is echt een vruchtlichaam van het mycelium van de zwamvlok die dus al vanaf het voorjaar al echt actief is onder de grond. Pas in de herfst, hè, dan komen ze tot vruchtvorming en dat is wat we hier nou zien. En die vreemde deeltjes die bij elkaar komen, we noemen het maar een plus- en een min-celletje, als die samensmelten, ontstaat er dus een knop en die knop die komt dus boven de grond tot een geweldige explosie van sporen. Nou, deze sporen die produceren dus zoveel dat je in een kuub lucht zitten duizenden sporen in van die paddenstoel. Dus ik ooi hem ze nou gewoon in. Alleen ik denk dat die zwamblok bij mij niet zo hard zal groeien als bij deze beuk hier. Kom.
De Gilders staat bekend om de verschillende mossen die je hier overal tegen kunt komen. En een heel mooie mossoort is het sterretjesmos. Het mos heeft precies dezelfde tactiek als de paddenstoelen. In oktober komen de sporenkapseltjes die hier mooi te zien zijn. Die worden dan rijp en op die manier verspreiden ze dadelijk als de kapseltjes openspringen hun sporen door het bos. Kijk, het geheim van onze Douglas spar, waarom de deze zijn blad, of liever gezegd zijn nolde niet verliest, dat zit natuurlijk in de truc van de oppervlakteverkleiningen. Hij verdampt dadelijk zo weinig dat hij eigenlijk geen water verliest. Hij kan met zijn wortels weinig water opnemen, net zoals iedereen dadelijk in de winter. Maar hij verdampt ook heel weinig. En dat wordt ook nog eens een keer versterkt, omdat hij een waslaagje op zijn nolden in zit. Dus hij is perfect beschermd tegen uitdrukking. En dus kan hij zijn nolden gewoon de hele winter lang houden. Dat is ook een mooi groepje paddenstoelen. Om te bekijken dat een mycelium, die zwamvlok onder de grond, dat is eigenlijk alle kanten opgroeit. En op een gegeven moment vormt hij dan een heksenkring. Nou is dat hier misschien nog niet zo heel goed te zien. Maar in de meeste gevallen, als er geen obstakels onder de grond zitten, ontstaat er dus een heksenkring. En ik heb hier een heel mooi oud boek. Het verkadealbum van Jacques P. Thijssen. Even uit de kast voorzichtig meegenomen. En hij vertelt hier over een heksenkring. Kijk, hier hebben mooi die verkadeplatjes overal van die van de paddenstoelen. Hij vertelt hier, die heksenkringen kunnen zeer groot worden. In Zwitserland heb ik kringen gezien van de reuzenbovist van meer dan 50 meter middellijn. En zag je meer dan een half uur gaans ver tegen den groenen berghelling. Een heel mooi voorbeeld van de Russula, een van de vele Russula's. Kom eens hier. Dan mag ik iets, een hand natuurlijk niet mag. Want kijk, als ik hem even van dichtbij laat zien, dan kunnen we zien hoe mooi diep purperen kleur dat die heeft. Er nog wat roze vlekjes erin. En je ziet aan de onderkant, zie je de platjes mooi zitten. En als je het licht erop laat vallen, dan kunnen zelfs de sporen zien zitten. Gele, zachtgele kleuren hebben de sporen. Die mooi tussen de platjes verstopt zitten. En die dadelijk loodrecht naar beneden vallen. Goed, we zullen hem weer netjes terugleggen voor de volgende. Kijk, hier in de Gilders heb je ook heel veel dalkruid staan. Dat is nou mooi in herfsttint. En het is eigenlijk best wel een zeldzaam plantje hier in de omgeving. Hier staat je, kom maar eens even van dichtbij kijken. Kijk, het dalkruid is familie van lelietje der dalen. Dat kun je mooi zien aan die parallelnerven hier. En ook typisch deze tijd. Net zoals lelietje der dalen mooie herfstkleuren kan hebben, zo weer het dalkruid hetzelfde. En je ziet de bessen van het dalkruid die nou op dit moment helemaal overrijp zijn en die nou op het punt staan om hun zaden te gaan verspreiden. Zo, ik hoop dat je waren niet verveeld hebt op deze gekleurde wandeling van de inkoren naar de Gilders. We zijn nu aangekomen aan de parkeerplaats waar je eigenlijk zou moeten beginnen, hè, het grote publiek. Maar deze is tevens ons eindpunt van onze wandeling. Tot de volgende keer, deze was Skåns Kennel.